Michiel, hoe ben jij ooit begonnen met thai-boksen? Mijn broer ging vroeger thai-boksen. En ik vond het super leuk om te doen, maar ik mocht nooit van mijn vader. Toen was ik een jaar of 10. En toen ben ik toch maar met hem meegegaan. En toen was het allemaal volgens hem goed. Waarom mocht je dat in het begin niet? Ja, de vooroordelen die denk ik waren naar thai en kickboksen toe. Maar die waren al snel weg. Hij zag dat ik er plezier in had. Heb je grote wedstrijden gedaan? Ja, ik heb tot in de A-klasse wedstrijden gedaan. En we hebben altijd, Ergent en ik hebben altijd afstanden gelegd naar Valkenswaard toe. Ze zijn helemaal daar altijd gaan trainen. Toen, onder het hier in Venray was de trainer gestopt. Toen dachten wij van, we vonden het toch super leuk om te doen. We hebben eigenlijk eerst een jaar hier getraind. En toen hebben wij ervoor gekozen om toch daar te gaan trainen. Dan gingen we al 1 keer in de week daar naartoe met de trainer van hier uit Venray toen. Dus die mensen kenden we al. En het was sowieso hele goede lessen allemaal. Jij kent Michiel al een hele lange tijd. Hoe heb je hem leren kennen? Ja, via thai-boksen. We waren nog klein. En sindsdien zijn we nog als broers. Jullie zijn ook samen naar Valkenswaard gegaan om te trainen. Hoe was dat? Ja, leuk hè. Altijd daar samen getraind. Een trainingspartner. En ook mee samen opgegroeid. Dus, en ook onze carrière daar opgebouwd. Hè. Hoe was Michiel als thai-bokser? Michiel als thai-bokser, hij was een hele goede thai-bokser. Absoluut. Ook een harde knokker. Ook in de ring. Altijd voor gaan. En hij heeft ook de Nederlandse titel heeft hij ook gehaald. Dus dan ben je toch goed, denk ik. Misschien lastig om van jezelf te zeggen, maar vond je jezelf goed? Even kijken, ja. Ja, best wel. Ik vond het best wel goed. Ja, we deden ook op best wel een hoog niveau mee, hoor. De A-klasse, we hadden best wel goede tegenstanders gehad. En als ik nu terugkijk, die jongens die zijn ermee doorgegaan. En waar ik toen in het begin, ook in het begin van hun carrière tegen vocht, die vechten allemaal mee en die doen ook mee met wedstrijden op televisie en zo. Dus het zijn ook bekende Nederlanders geworden. Dus, Had jij dat niet willen worden? Ja, dat had ik wel willen worden, maar door omstandigheden is dat er niet van gekomen. Omdat we toch toen op een gegeven moment een kleintje gekregen. En toen was de afstand van de Valkenswaard gaan trainen was een beetje te veel. Toen dachten wij van, toen dacht ik zelf van dan ga ik hier in Venray beginnen met thai-boksen. En toen was er op een gegeven moment zo'n drukte. En toen kon ik niet eens mezelf meetrainen, ben ik zelf les gaan geven alleen nog maar. Wat is de kick van thai-boksen? Ja, je grenzen verleggen vooral, want je traint natuurlijk heel hard voor een wedstrijd. En als je dan een wedstrijd hebt gedaan, dus ik kan me eigenlijk niks zwaarders voorstellen dan een wedstrijd. Als je die helemaal uitgevochten hebt, zo zeg je dat dan. Het is gewoon moeilijk uit te leggen, zeg maar. Dat is heel apart. Dat moet je ervaren. Moet je gewoon ervaren, ja. De kick van thai-boksen. Ja, ik vind het zelf altijd wel leuk om bijvoorbeeld van vroeger af aan om met iemand te stoeien, te kijken wie het sterkste is. En het is toch iets anders dan alleen maar vechten, zeg maar. Maar het geeft toch een bepaalde kick doordat je steeds ziet dat je beter wordt, dat je harder slaat en al die dingen. Ja. Hoe is Michiel als trainer? Michiel als trainer, ja, is gewoon een goede toptrainer. Dus hij besteedt veel aandacht aan ons. Dus het is echt een goede trainer. Is hij streng? Nee, eerlijk gezegd niet. Hij weet wel natuurlijk wel wanneer dat hij zegt van kom op jongens, nou even doorgaan. Als ze soms een beetje aan het ouder zijn. Nu heb je dus zelf een thai-boksvereniging. Ja. Wanneer ben je die opgestart? Dat is eigenlijk in 2007 geweest, zoals nadat Quinn was geboren. Ja, na de eerste keer was het al zo druk, was allemaal via hoorden mensen dat. En op een gegeven moment stonden hier met de eerste keer al met 20 mensen binnen. En de tweede keer was het gewoon helemaal niet meer te doen, waren met 70 mensen binnen. Ja, op een gegeven moment is wel een beetje de hype ervan afgegaan. Maar het is nog steeds een goede, drukke groep gebleven. De eerste keer dat we naar wedstrijden gingen, toen vroeg mijn trainer die dat toevallig organiseerde, welke naam van de sportschool is het eigenlijk? Ik zeg, ja, doe maar Gerlach Gym, zei ik. Maar toen zei hij, ja, het is toch geen leuke naam.
En toen zijn we eigenlijk gaan nadenken en hebben we met een groepje waar we mee trainen, hebben wij de naam Quinn Gym verzonnen. En dat is de naam van mijn zoontje ook. En hij doet het nu zelf ook, hij traint al mee, zag ik. Ja, klopt, ja. Hoe is dat? Is dat gedwongen door papa? Nee, absoluut niet. Nee. Hij heeft er echt zelf voor gekozen. Ik ging wel eens sowieso op zondag doe ik zelf meetrainen, want dan geeft Ertje altijd les. Toen is hij mee gaan kijken, af en toe een keertje half meegedaan en op een gegeven moment hield hij hele trainingen vol. En zo is het eigenlijk gekomen. En hoe vindt jouw vriendin dat? Want dat gaat er waarschijnlijk thuis heel veel over. Thai-boksen is een groot onderdeel, denk ik, van jullie leven. Ja, klopt, ja. Ja, zij is eigenlijk niks anders gewend, want sinds ik met haar verkering heb, zeg maar. Nou ja, doe ik eigenlijk altijd al Thai-boksen en wedstrijden. Dus eigenlijk in het leven stond altijd in het teken van Thai-boksen. Ik ken Michiel nu al bijna 16 jaar en toen was hij al volop aan het Thai-boksen. En in die tijd is hij ook A-klasse gaan vechten. En ik ben eigenlijk nooit naar zijn wedstrijden gegaan. Ik heb het wel eens gezien op een videoband of een dvd-speler of cd. Maar nooit live gezien, gewoon puur omdat ik het ook eng vind. Ja. Hoe vind je dat nu dan dat Quinn het al doet? Ja, als je het vanaf het begin meekrijgt en je zit er ook volop in en hij wordt beschermd met scheenbeschermers, hoofdbeschermers bij eventueel een wedstrijd en de trainers die er goed op zitten, dan hoef ik ook eigenlijk niet bang te zijn. Ben je bij Quinn wel al naar een wedstrijd gegaan? Ja, zijn eerste demonstratiewedstrijd heeft hij gehad een maand geleden. En dat was superleuk, maar ook heel spannend. Ik was denk ik nog zenuwachtiger dan hij. Maar die drempel moet je ook over als moeder zijn. Hè. Het was superleuk en nu sta je er ook veel meer voor open. En als het goed is, heeft hij begin april een echte wedstrijd. Ja. Is het een sport, zou je kunnen zeggen, voor mensen die agressief zijn? Tenminste, dat beeld heerst er toch wel een beetje. Hoe moet je dat zeggen? Hier kunnen ze een beetje hun eitje kwijt. Dus het is eigenlijk gewoon zo als ze hier trainen. Of je kan op straat hangen of je kan hier komen trainen. Dus, Vroeger had ik wel eens ruzie en dit en dat. Tegenwoordig als iemand tegen je aanloopt of zo, kijk je niet eens naar of. Hoe komt dat? Want je zegt nu niet meer. Komt dat door Thai-boksen? Ja, ik bedoel, ik train de hele tijd. Ik heb geen tijd om iets anders te doen. En als ik train, haal je al je frustratie natuurlijk ook eruit. Kijk, wat in de ring gebeurt, blijft ook in de ring. En als je uit de ring bent, geef die goede man een hand. En ja, dan kun je er ook over praten. Kijk, mensen van buiten, die denken, ja, het is een vechtsport. Het klinkt angstig, hè, maar dat is het eigenlijk niet. Je leert elkaar veel meer respecteren. Zoals je ziet ook bij ons op sportschool. Iedereen heeft respect voor elkaar. Iedereen traint met elkaar. Jong of oud, buitenlander of Nederlander, dat maakt helemaal niks uit. Waar hoop je eigenlijk met jullie vereniging over een paar jaar te staan? Wat hoop je dan dat jullie bereikt hebben als vereniging? Nou, ik vind dat we nu al heel goed op de goede weg aan het timmeren zijn. En we hebben dit gestart met, luister, wij trainen samen en dan kijken we wel hoeveel leden we erbij krijgen. En inmiddels zijn het, zoals je ziet, echt een uit de hand gelopen grapje. En de groep wordt steeds groter. En we worden ook serieuzer genomen elke keer nu. Dus, de gemeente staat ook achter ons. Wij krijgen dadelijk onze eigen zaal, samen met de boksvereniging. Dus het gaat de goede kant op. En jullie zijn dus eigenlijk bezig met een nieuwe locatie. Hoe staat het daarmee? Ja, we kijken er heel erg naar uit. Want het is gewoon, we nou trainen op een harde vloer. En jongens die klagen en meisjes klagen over blaren op hun voeten. En als ze een keer vallen, dan vallen ze hard.
Ja, dus we willen gewoon een geschikte locatie waar gewoon niet elke keer alle spullen hoeven op te ruimen, alle bokzakken hoeven weg te hangen. Gewoon dat wij erin kunnen en lekker kunnen trainen en ja, gewoon gezonde gezeur eigenlijk. Waar hoop jij met je Thai-boxvereniging over 5 jaar te staan? Ja, een leuke sportschool met, ja, gewoon met leuke recreante groepen, leuke verschillende groepen en een leuke wedstrijdgroep. En dat is eigenlijk wat wij willen bereiken. En hoop je dat je zoontje je dadelijk opvolgt? Ja, dat lijkt me, het zou heel fantastisch lijken, maar hij moet natuurlijk wel zelf willen. Dus anders, ja, we gaan hem niet pushen, dat niet.